Als je nijden de kans krijgt libben nog eens oer te dwan, zou je dan ook helemaal oors dwan? Dat is de vraag die de Franse schrijver Jean-Paul Sartre stelt in zijn boek en toneelstuk Les Jeux sont faits. Pieter Boersma had het stuk oorzet in het Friesk. En op woensdag 11 juni brengt het Iepenlofspel van Wergeer Keren weer, zet het in het Frieskiet, van het eerst op de planken. Wij zeggen bij repetitie. Als ik mijn libben oerdwang koer, dan die ik het zus of za oer. En Sartre stelt, of laat je voor, is dat zo? Kesto echt een tweede kans aan. Dost het dan oors? Wist je net dwongen terug wat in die zit en wat op die waai komt, dat je weer dezelfde keuze. Maatjes is. Het stuk draait om twee haatpersonen, Geert en Louise. Geert komt uit een arbeidersgezin en hij is leider van een in het regeer rebellerende groep. Er ontstaat rebellie binnen de groep en Geert wordt vermoord door een van zijn kameraden. De orenhaatpersoon is Louise Dijkstra. Zij is de chimpo van Geert. Ze is trouwd met een man die een hege positie had in het regeer. Hij is alleen nog geïnteresseerd in de rijkdom van de familie van Louise. Louise is slim ziek en stjeert. Via de keren weer komen Geert en Louise in de wraad van de deerden. Ze moertje elkaar daar en ontdekken dat ze voor elkaar bestemd binnen. Ze maaien het together nog eens beziekje in de wraad van de Libyenden. Onder betekent dat ze een hele dag zonder twijfels van elkaar houden. Zo zou van mij houden kennen. Als ik haar een uitmodelleerd. Dat was die was poest. Met alles. Alle leerders komen aans nog één keer bij hen waar. Ik wil naar haar daar. Ik wil nog één keer bezieken om haar zin te houden. Als je van mij houdt, laat me dan gaan. Op het toneel speel je de deerden en de Libyenden tegen elkaar. De deerden kennen de Libyenden wel zien. De Libyenden hebben geen wit van de deerdenvraat. En dat joeg van de regie nog wel eens wat problemen. Een Libyende kan net, als een deerde voorbij gaat, even zien van, hey, wie hebben we daar? Dus, en zodra als spelers dat doen, dan is het sprookje uit. Dus daar ben ik heel streng in. Van ja, daar is de mist in. Stop, dat kan absoluut net. Muziek speelt traditiegetrouw een grote rol in het Iepenlofspel van Wergeer. Een band begeleidt de acteurs die het moderne popsongs zongen. De noemers binnen vanzelfs wel onpast on het stuk. Er beschrijft bepaalde scènes en ja, daar heeft een bepaalde sfeer bij. En we zien heel duidelijk wel van wat voor mensen hebben we in huis. Dus het is bij ons net zo van, we besluiten eerst wat voor nummers over doen en zien dan nog eens van, nou, wie kunnen dat eventueel zongen. Dat is een geïntegreerd proces eigenlijk van wat hebben we aan zongcapaciteit in huis. En dan is het puzzelen van, nou, als Tino die rol krijgt, dan kan ik daar een lied van. Aan het eind van de repetities dan heeft hij iets van, jou mij alsjeblieft publiek. En Safia ben we nou van publiek. We maaien er nog 4 of 5 keer we oefenen, dan krijgen we de generalen. Maar als het publiek er dan straks in keer zit, dan begint het echt te libben. Keren weer is een inhoudelijk toneelstuk. Het draait om gedachten en gevoelens van mensen. De jerdere 4 edities van het Wergeerster Iepenlofspel wien benam spektakelstukken. Het vorige stuk wie een bewerking van de film The Blues Brothers. Spektakel is leuk en dat wil ik net zeggen dat je daar zonder meer mee ophouden moet. Maar het is een hele uitdaging om eens wat te oors te doen. De Blues Brothers, dat weer toch duidelijk een spektakelstuk. En een spektakelstuk laat meer ruimte iepen voor de creativiteit van de regie en de spelers. En nou kan het wel creatief wezen, maar ze nou en dan weer die eigen visie daarnaast houden van ik kan wel van alles uitvinden, maar het moet wel klapje blijven. En als het stuk klopt, kennen je orenweken waas die zijn, dan gaat Keren weer in première. Daarna volg je er nog 5 uitvoerings.